de unit gestart in november 2014, samen met mijn compagnon Dick van der Waard. Wij hebben ons to-unit de slogan toegedaan, het kloppend reclamehart van de Heuvelrug. Daarbij over de hele Heuvelrug en verder buiten bedienen in de reclame. En de reclame gaat dan heel breed van autobelettering, reclameborden, bedrijfskleding, promotionele artikelen en textielen, lichtreclames, etc. Omdat wij werken met hoge kwaliteitsmaterialen en alles in eigen huis kunnen produceren met ons eigen machinepark, zijn we ook in staat om inderdaad op hele korte termijn te leveren. Wij zijn sterk in autoreclame, bedrijfs- of particulier, van klein tot groot. Ontwerp in eigen huis, idee, ontwerp, productie en montage hier of op locatie bij autodealers of bij de bedrijven zelf. In de ontwerpen nemen we natuurlijk mee onze ruime ervaring in de ontwerpen van de verschillende auto's die we in de loop van de jaren gemaakt hebben. En zo proberen we de klant te adviseren om naar hun wens, maar ook ons advies erin te brengen om iets duidelijker of mooier of groter of kleiner toe te voegen. En zodoende komen we vaak tot de mooiste ontwerpen. Wat ons onderscheidt, denk ik, is dat wij met korte lijnen werken. Alles, zo goed als alles, in eigen huis produceren. En daardoor ook met de bekende spoedjes uit de voeten kunnen. Wat klanten vooral waarderen is dat wij dag en nacht klaarstaan om zo nodig in te springen bij calamiteiten of de laatste dingetjes die net vergeten zijn voor een beurs. Of juist eventjes een kleine attentie voor een medewerker te produceren in de vorm van een poster of een mooie check. Wat dan toevallig net vergeten was die dag ervoor of die week ervoor om te bestellen. Ja, oké, we gaan even een shoot en die fixt het. Het maatschappelijk verantwoord ondernemen, dat is ons zeker niet onbekend en daar zijn we ook druk mee bezig. Dat doen we sowieso al met de materialen die we gebruiken, zoveel mogelijk PVC-vrij. En de inkten die wij gebruiken tot nu toe zijn allemaal EcoSolvent. Vanaf 2016 gaan wij produceren met watergedragen latex, wat nog minder milieubelastend is. Andere duurzame materialen die we verwerken zijn natuurlijk aluminium, FSC-hout, welke wij gebruiken in onze constructies voor portalen, bewegwijzingssystemen. Daarnaast hebben wij natuurlijk gescheiden afval waar wij natuurlijk druk mee zijn. Dat wordt natuurlijk allemaal netjes gescheiden. Naast dat wij natuurlijk afval hebben, hebben we ook restant materiaal. En dat, ja, omdat wij met allerlei kleuren van de regenboog werken, zijn er toch heel veel mensen die daar wel gek van zijn. Dus zodoende gooien we dat niet allemaal weg, maar doneren we dat aan kleuterscholen, een vogelopvang die daar weer hun leuke dingen mee doen. We zijn betrokken bij verschillende verenigingen in de regio, verschillende voetbalclubs en hockey's waar wij natuurlijk werk voor doen. Maar daarnaast willen we deze ook steunen.